De bregen oer het PM-kanaal bij Koortstertille kregen Aroene Waasje het predicaat Code Reed van Rijkswaterstaat. De betonconstructie zou zo onveilig wezen dat al het zwiere verkeer met ingang van maandag 11 oktober net meer oer deze dik rieden mei. Een van de bedrijven die het toch zwier troffen wordt is Heidsma Beton. Ze vielen hadden van het blok zetten. Dat wij op Waasje de mededeling krijgen dat het van nou men je net meer kent. Ja, dat is heel erg verrassend en dat is heel moeilijk om daarmee om te gaan. En de impact daarvan is heel erg groot. Moeilijk om daarmee om te gaan. Ben je dan teleurgesteld, Lilk, of alle emoties ertussenin? Hoe maak ik dat vatten? Nou, ik ben net zo gauw lulk. Hè. Het verbaast me alleen nog dat we er heel lang gebruik van meisje kennen en dat zou opeens dat net meer kennen. Dat is eigenlijk net goed te organiseren. Directeur Comello is dus net te spreken over de gang van zaken. Want zijn bedrijf is afhankelijk van de bregen. Wij gebruiken de bregen voor uitgaande vrachten. Dat zijn 24 of 30 vrachten per dag. Het omrijden voor elke vracht gaat uw tijd en eco yield. En of we nu zeggen welk deel van de omzet van uw gebruik maakt van die bregen, dan zijn in financiële zin de gevolgen echt heel erg groot. Er is dus op korte termijn een oplossing nodig, nevens Heidsma Beton. En daarvoor had het bedrijf verschillende opties. Dat bestaat voor een deel alternatieve routes, maar we willen ik graag samen met de Rijkswaterstaat naar de constructieve beschouwingen om te beoordelen of er een andere manier van gebruik van de bregen mogelijk is. Bijvoorbeeld in je richting verkeer, als er net twee auto's zo kennen met volle belading, kennen dan in je auto hoe terwijl er van de andere kant niks komt. Hè. Dat ben ik oplossing waar we nou naar zorgen. En binnen mogelijkheden voor een tijdelijke onderstempeling van het gedeelte waar de zorg voor is, om ervoor te zorgen dat we verder kennen totdat er een nieuwe bregen leidt of een aquaduct. Directeur Comello denkt dus aan alle kanten mee in hoe lis met Rijkswaterstaat. En misschien leidt de oplossing wel volle dichterbij dan Elsenien denkt. Nou ben je hem Heidsma Beton. Probleem met de betonconstructie van die brug. Ik denk je de oplossing leidt hier. Is dat zo? Dat is een van de eerste oplossingen die wij aanroepen hebben bij de Rijkswaterstaat. Heel het gedeelte wat net doet de mrouw. En wel is er wel wat nice op. Maar we weten dat net binnen 14 dagen regel is. Maar het is zeker een optie. Waarom net? Nou ja, omdat dat aanbesteed worden moet, er moet budget vrijmaken worden. De raderen van de Rijkswaterstaat, ja, dat moet ik respecteren. Dat gaat net zo vlot dat wij graag willen. Maar praktisch gezien hebben we die mogelijkheden natuurlijk wel. Want dat moet, dat we dat binnen 14 dagen.